Oké, dus ik had de anderen al even aan het werk gezet, maar we gaan de oefening uiteraard samen maken. Oefening 1. Ja. Waar of vals? De volgende uitspraak, de oneigenlijke integraal. Van 1 tot plus oneindig van de functie 1 op x tot de macht 2 alpha maal 1 plus x tot de macht 1 derde. Ja. Die is convergent als en slechts dan als alpha groter is dan 1 derde. En dan het tweede stukje van de uitspraak. En als dat dan inderdaad als een waar-vals vraag geformuleerd staat, is dat altijd gevaarlijk. Want eigenlijk staan daar dan twee uitspraken in één. Ja. En convergeert voor alfa gelijk aan een half. Wat al een goede waarde is. Als dat eerste juist zou zijn, als het inderdaad convergent is, voor alfa groter dan een derde, een half is groter dan een derde, convergeert naar een waarde tussen 0 en 3, denk ik, dat was. Voilà, ja, inderdaad. En dus het eerste wat hij moet weten is van, ja, als er daar twee uitspraken gecombineerd staan in één uitspraak, dan gaat dat alleen maar waar zijn als ze allebei waar zijn. Van zodra dat er iets is dat niet juist is in die uitspraak, is de volledige uitspraak niet waar. He, dat is alleen. Dus het ergste wat dat er eigenlijk kan gebeuren, is dat dat eerste waar is, want dan moet je dat tweede ook nog controleren. Als dat eerste niet waar is, dan moet je dat tweede al niet meer controleren eigenlijk. Is dat niet meer nodig? Want op dat moment weet je, ja, er is al één van de twee delen niet juist. Dus de totale uitspraak kan niet meer juist zijn. Dus we gaan gewoon beginnen met dat eerste stuk. Is die oneigenlijke integraal, is die convergent als en slechts dan als alfa groter is dan 1 derde? Nu, is dat wel een oneigenlijke integraal? Ik kan wel zoveel zeggen in mijn opgave, maar je moet mij niet altijd vertrouwen. Dus je moet eerst een keer kijken, is die opgave op zich al waar? Is dat een oneigenlijke integraal? Wanneer heb je een oneigenlijke integraal als een van je grenzen oneindig is, kort door de bocht? Ja. Dus is dat zo? Ja, dat is zo. Je bovengrens is plus oneindig. Dus zeker oneigenlijke integraal. Is het misschien ook een uitgebreide Riemann-integraal? Wat moet je hebben voor een uitgebreide Riemann-integraal? Dan heb je een functie die ergens in het integratieinterval een verticale asymptoot bereikt. Dus ook een beetje kort door de bocht, zoek maar naar de nulpunten van de noemer. Ja. Nulpunten van de noemer. Hier staat x tot de macht 2 alfa. Als alfa positief is, dan staat dat inderdaad in de noemer. Ja. Dan is x gelijk aan 0 een nulpunt van de noemer, verticale asymptoot van onze functie. Maar dat ligt niet tussen 1 en plus oneindig. Dus daar trekken we ons niets van aan. Dan 2. 1 plus x tot de macht 1 derde, kan dat 0 worden? Als x tot de macht 1 derde gelijk is aan min 1, dus als x gelijk is aan min 1, ja, dan wordt dat ook 0. Maar x gelijk aan min 1, dat ligt ook niet in ons integratieinterval. Dat ligt niet tussen 1 en plus oneindig, dus daar trekken we ons ook niks van aan. Dus ja, die functie heeft verticale asymptoten, maar die verticale asymptoten, daar hebben wij niks mee te maken. Daar trekken we ons niets van aan. Oké, okay, dus het is inderdaad gewoon een oneigenlijke integraal. Het is geen uitgebreide integraal. We hebben maar één probleem. Dat ene probleem is, onze bovengrens is plus oneindig. En wat is ons integrandum? Ons integrandum, ik ga dat even herschrijven. Ons integrandum is van de vorm 1 gedeeld door, en dan ga ik mijn vermenigvuldiging uitwerken met distributiviteit. Dus x tot de macht 2 alfa maal tussen haakjes 1 plus x tot de macht 1 derde, dat is x tot de macht 2 alfa plus x tot de macht 2 alfa plus 1 derde. Dat is uw integrandum. En waarom schrijf ik dat zo? Omdat dat mij in staat gaat stellen om een beetje intuïtief te redeneren op die vraag.
Want ik ga mij nu de vraag stellen, hoe gedraagt dat integrandum zich? En dat is misschien een beetje een rare vraag. Ik moet die nog wat bijstellen. Hoe gedraagt dat integrandum zich op oneindig? Dat is misschien ook nog een beetje een rare vraag. Want we zitten met die alfa, dus we weten dat niet zo goed. We weten ook niet wat de alfa is. Er is ook niets gegeven voor de rest over alfa. Dus ik ga gewoon eventjes met u een klein uitstapje maken. Laat die vraag los en kijk gewoon naar... deze functie. 1 gedeeld door x kwadraat plus x tot de vijfde. Dat is ook van die vorm. Beetje anders, maar het zijn ook twee machten van x die opgeteld worden in de noemer. En daar, als ik u daarvan vraag, hoe gedraagt dat zich op oneindig? Wat is uw antwoord? Ik zou al ten eerste antwoorden dat dat naar 0 gaat op oneindig. Maar dat is niet genoeg. Dat is niet genoeg. We weten, voor een oneigenlijke integraal is het niet genoeg om te weten dat de functie naar 0 gaat op oneindig. Ze moet rap genoeg naar 0 gaan op oneindig. Ze moet zo snel naar 0 duiken eigenlijk. Dus ik wil iets meer weten. Hoe gedraagt die functie zich ongeveer? Kun je die vergelijken met een andere functie, die misschien gemakkelijker te interpreteren is? Ja? 1 op x. 1 op x is ten eerste al misschien niet zo'n heel goede vergelijkingsbron, omdat die op zich al divergent is. Dus ik zou proberen in eerste instantie te vergelijken met iets dat convergent is hier. Ja? 1 op x kwadraat, dat is een mogelijkheid. Eigenlijk zijn er twee. Er zijn twee mogelijkheden waar je zou kunnen tussen twijfelen. 1 op x was daar in mijn ogen niet bij, maar ik begrijp wel dat je zegt van een macht van x in de noemer, daar kan ik mee vergelijken. Maar als ik deze functie zie staan, dan vraag ik mij af, gelijkt die meer op 1 op x kwadraat, op oneindig, of gelijkt die meer op 1 op x tot de vijfde? En hij zegt 1 op x kwadraat. Wie zegt dat nog? Je hebt weinig aanhangers. Wie zegt 1 op x tot de vijfde? Ja? Ik vrees dat je ongelijk hebt, want hier van voor wordt er ook 1 op x tot de vijfde gezegd. Dus 1 op x tot de vijfde, inderdaad. Als we naar oneindig gaan, die x tot de vijfde, die gaat veel rapper naar oneindig dan die x kwadraat. Ja? Met andere woorden, deze x tot de vijfde gaat superdominant zijn over die een x kwadraat. Het is die een term die dominant is, die gaat bepalen hoe dat de totale functie zich ongeveer gedraagt op oneindig. Dus het is het maximum van de exponent. Dat is belangrijk. Dat voorbeeld met die x tot de vijfde en die x kwadraat is niet belangrijk, maar wat je daar kunt uithalen is belangrijk. Dit gedraagt zich, zo'n som van twee machten van x in de noemer, gaat zich ongeveer gedragen als 1 gedeeld door x tot de hoogste macht van de 2. Dus in deze is het niet, het is in deze. Daar gelijkt hij op. Hij gedraagt zich ongeveer als die op oneindig. Ik ga je ook laten zien in Meepel. Het is niet zo heel goed te zien, maar toch wel een beetje. Als je Meepel gaat plotten... waar zitten we hier? Hop, hop, hop. Oefening 1. Hier zitten we. Voilà. Ik heb de drie functies klaargezet. 1 op x kwadraat tot plus x tot de vijfde, 1 op x kwadraat en 1 op x tot de vijfde. En ik plot ze alle drie samen in één figuurtje. Voor x van 0 tot 5. 5, dat ligt in mijn ogen al dicht genoeg bij plus oneindig om iets te zien. Dat is niet altijd waar, hè? Dat is mijn keuze die ik voorlopig maak. Ik zal wel zien of ik dat nog moet vergroten of niet om iets te zien van mijn functie. Dus ik ga ze alle drie plotten. De functie waar we geïnteresseerd zijn, die plot ik in het rood. Ja? Dan 1 op x kwadraat is blauw en 1 op x tot de vijfde is groen. En je ziet, inderdaad, eerst als we nog dichter bij 0 zitten, dan plakken blauw en rood een beetje aan elkaar. Dus, met andere woorden, als we naar 0 aan het gaan zijn, is het net omgekeerd. Hè? Als we naar 0 aan het gaan zijn, dan gaat die functie zich meer gedragen zoals 1 op x kwadraat. Maar als we naar oneindig gaan, als we wat verder gaan, hop, dan duikt die groene daar plots onder.
en dan beginnen groen en rood aan elkaar te plakken. Veel eerder dan dat een blauwe zich erbij voegt. Ja. Dus 1 op x kwadraat plus x tot de vijfde gedraagt zich naar oneindig toe meer als 1 op x tot de vijfde. En we hebben ondertussen ook gezien, gedraagt zich naar 0 toe meer als 1 op x kwadraat. Dus dat is iets belangrijks dat je kunt onthouden om zo'n beetje intuïtief te redeneren op het gedrag van je functies. Met andere woorden, als mijn vraag nu zou zijn, vergeet even de originele opgave, als mijn vraag nu zou zijn of de integraal van 1 tot plus oneindig van deze functie, of die convergent is, 1 op x kwadraat plus x tot de vijfde, wat zeg je dan? Ah, die gedraagt zich ongeveer als 1 op x tot de vijfde, en integraal van 1 op x tot de vijfde, ja, dat is convergent. Want integraal van 1 tot plus oneindig, zoals Jan heeft mij gezegd dat ik altijd de theorie een keer moet herhalen. Voilà. De integraal van 1 tot plus oneindig van 1 gedeeld door x tot de macht alpha is convergent als en slechts dan als alpha groter is dan 1. 5 is natuurlijk groter dan 1. En dus integraal 1 op x tot de vijfde tussen 1 en plus oneindig is convergent. Dus 1 op x kwadraat plus x tot de vijfde ook. Bon, ça va. Nu gaan we terug naar de opgave. In de opgave staat er niet 1 op x kwadraat plus x tot de vijfde. Er staat 1 op x tot de macht 2 alpha plus x tot de macht 2 alpha plus een derde. Wanneer gaat dat dus convergent zijn? Hoe gedraagt zich dat ongeveer? Ja? Inderdaad, de grootste van de twee. En hier moeten we niet twijfelen. We moeten ze niet vergelijken met elkaar. Het is duidelijk dat 2 alpha plus een derde, het doet er iets positiefs bij, is altijd groter dan 2 alpha. Dus dit gedraagt zich ongeveer als 1 gedeeld door x tot de macht 2 alpha plus een derde. Op oneindig. Dus dit geldt voor alle alpha. Geldt er 1 op x tot de macht 2 alpha plus x tot de macht 2 alpha plus een derde gedraagt zich ongeveer als 1 op x tot de macht 2 alpha plus een derde. En dit is convergent wanneer? Ja? Voilà, inderdaad, als 2 alpha plus een derde groter is dan 1. Dus convergent voor 2 alpha plus een derde groter dan 1. En 2 alpha plus een derde groter dan 1, dat is dus 2 alpha groter dan 1 min een derde, dus 2 derden, dus alpha groter dan 1 derde. Inderdaad. Voilà, dus dit is dus alpha groter dan 1 derde. En daar zijn we vanaf. Waarom geef ik u dat mee? Omdat dat u ontslaat van de plicht om die convergentietest volledig toe te passen. Die convergentietest is fijn en die gebruik je als je niet anders kunt. Maar het minder leuke daaraan is dat daar voorwaarden aan verbonden zijn om die convergentietest te mogen toepassen. En die voorwaarden moet je ook altijd afchecken. Dus je mag niet zomaar zeggen, wow, we doen een keer de convergentietest zo. Weet wel, in het wilde weg. Nee, als je die convergentietest toepast, dan moet je zeggen, de voorwaarden om hem te mogen toepassen zijn dit, dat en dat. En ik check dat eerst af. En dat is meer werk. Dat is niet moeilijk, maar 1, je kunt dat vergeten. Ik raad u zeker aan om dat niet te vergeten. Maar 2, is ook meer werk. Dus als je intuïtief kunt redeneren op het gedrag van het integrandum, is dat altijd een stuk makkelijker. Ja? En toont ook dat je eigenlijk begrepen hebt waar dat over gaat. Het gaat over hoe gedraagt die functie zich op oneindig. Goed, oké. Het eerste stukje van de uitspraak is waar. Dat betekent, we hebben inderdaad pech. Want we moeten weten of dat de totale uitspraak waar is. En dat weten we dus nu nog niet, zonder dat we het tweede stukje van de uitspraak gecheckt hebben. Dus, het tweede stukje van de uitspraak zegt, ik moet nu kijken wat er gebeurt voor alpha gelijk aan een half. Als alpha gelijk is aan een half, is het dus zeker convergent, want een half is groter dan een derde. En ik ga gewoon in mijn integrandum alpha gelijk aan een half stellen. En dan wordt mijn integrandum 1 gedeeld door x tot de macht 2 alpha, dat wordt dan x, plus x tot de macht 1 plus een derde, dus tot de macht 4 derden. Dus mijn integrandum wordt 1 op
x plus x tot de macht 4 derden. Voor alfa gelijk aan een half. En de vraag is, convergeert dat naar een waarde tussen 0 en 1? Dat eerste is al zeker juist. Het zal zeker groter zijn dan 0. Hè? Want mijn functie hier is een positieve functie. Als x tussen 1 en plus oneindig ligt, is x plus x tot de macht 4 derde zeker positief. Een integraal van een positieve functie levert een positieve waarde op. Dus dit is al zeker juist. Dit is groter dan 0. Want als we dit nu even hier... nee, ik kan dat niet meer doen. Ik zal het zo schrijven. 1 op x plus x tot de macht 4 derden is groter dan 0 in 1 plus oneindig. Oké, zeer goed. En dan 2. Dus we hebben echt enorm veel pech, want alles wat we tot nu toe doen is allemaal waar. Dus we moeten ook nog het allerlaatste controleren. Is die waarde nu ook nog kleiner dan 3? Convergeert het dus naar een waarde tussen 0 en 3? Dus we gaan even kijken. Je kunt hem uitrekenen, die integraal. Het is mogelijk om hem uit te rekenen met een soort geavanceerd splitsing in partieelbreuken of een of andere goede substitutie. Maar dat is de bedoeling eigenlijk niet. Het is niet, ik heb niet gevraagd, reken hem uit. Als ik zeg tussen 0 en 3, dan is het eigenlijk juist het idee dat je hem niet uitrekent. Maar dat je gaat kijken of je hem naar boven kunt begrenzen door iets anders dat je gemakkelijker kunt uitrekenen. Hoe maak je een integraal groter? Door het integrandum groter te maken. Hoe maak je dit integrandum groter? Ja? Ja, door de noemer kleiner te maken. En hoe, heb je ook een suggestie? Nee, geen suggestie. Dat is niet erg. Het was al zeer goed, de noemer kleiner maken. Heel goed. De noemer bestaat uit twee positieve termen. Dat betekent, als je één van de twee weglaat, laat je een positieve term weg, dus dan maak je je noemer zeker kleiner. De welke zou je nu liefst weglaten? Ja? Ik ben daar blij mee, want het is dat niet, maar ik kan daardoor uitleggen waarom dat niet is. Als je x tot de macht 4 derden weglaat, wat nu hier staat, is juist. Maar deze integraal is divergent. Dus als je deze uitrekent, dan krijg je plus oneindig. Met andere woorden, wat je nu weet, is dat je integraal kleiner is dan plus oneindig. Dat is niet erg, maar je kunt er niet zoveel mee doen. Dus, het is een andere. Maar je ziet ook, als je vergist, is het niet erg. Hè? Dan zie je, oké, okay, ah ja, nee, kom hier nu iets uit, maar ik kan er eigenlijk niks mee doen voor die vraag. Ik ga een keer herbeginnen. Dus, integraal 1 tot plus oneindig. X plus x tot de macht 4 derden is ook kleiner dan, en nu ga ik de x weglaten. En 1 gedeeld door x tot de macht 4 derden, dat is wel een convergente integraal. Ik ga hem al klaarzetten om hem heel gezellig te primitiveren. Ja. Dan krijgen we x tot de macht min 1 derde, hè? Min 4 derden plus 1. Ja, en dan gedeeld door, of dus maal die min 1 derde, is dus min 3, inderdaad. Als je dit afleidt, komt die min 1 derde voorop. Ja, maal die min 3 wordt 1 en je krijgt x tot de macht min 4 derden. Tussen de grenzen plus oneindig en 1. Plus oneindig heeft geen bijdrage, want x tot de macht min 1 derde is dus 1 gedeeld door x tot de macht 1 derde. De oneindig komt in de noemer. Dus dit wordt 0. Ik duid dat aan door dat te doorstrepen. Als ik dat doorstreep, betekent dat dus de bijdrage op oneindig die wordt 0. Dus we laten die gewoon weg. En dan de ondergrens krijg ik min min wordt plus. 3 keer 1 tot de macht min 1 derde. Maar 1 tot de macht min 1 derde is 1. Dus inderdaad, mijn integraal is ook kleiner dan 3. Het eerste stukje van de uitspraak is waar. De integraal convergeert alleen maar als alfa groter is dan een derde. Het tweede stukje van de uitspraak is waar.
voor alfa gelijk aan een half is die zeker positief, want het is een integraal van een positieve functie. En het derde stukje van de uitspraak is ook waar. De integraal is kleiner dan 3. Dat hebben we gedaan door het integrandum naar boven te begrenzen, door een nieuw integrandum waarvan we de integraal gemakkelijker konden uitrekenen. En we hebben daarvoor gekozen om de divergente term weg te laten en de convergente term te behouden. Ja, want anders leren we er niet echt iets uit wat we doen. Oké? Ça va? Iedereen leeft nog? Accrochez-vous. Waar zijn de opgaven? Hier zijn de opgaven.